Ga je naar bed? Wij zijn Hollanders. Oh, wij praten geen Fries. Scootje zielen is me nog, laat werden je soms verdering. Hoe spreken we die sport uit die hier uitgeoefend wordt vanmiddag? Scootjesielen. Hoe? Scootjesielen. U moet wel een goed huwelijk hebben. Hebben wij. Helemaal fantastisch. Dat is wel goed voor elkaar, hè? Er is niet veel ruimte hier. Nee, maar dat is lekker knus, toch? Ik ben dus ook niet veel ruimte. Ik heb het ook goed voor elkaar weer. Dat gaat wel goed. En waar komt u voor? Ja, wat denk je? Voor het zeilen, hè? Helemaal uit Vinkenveen, voor de scootjesielen. Als ik mijn scootje trots Friesland begin. Nou, enzovoort, hè? Gaat u altijd zo bij de buren op bezoek? Ik zou even een bakje koffie, maar is het hier al? Het was te laat. Joehoe! Joehoe! Oh, hoi. Lekker worden. Goeiedag. Goeiedag. Goeie. Nog even de roes uitsliepen? Ja, wat hè, want het lieve feestjuster. Hoor op zus. En dat is de eerste dag nog maar. Ik ben nou kapot. Nou, Visser, kunnen we er wat wies uit worden? Ja, dit wordt een mooie route voor het publiek. Dit wordt wat sensatie, denk ik. De 10 in de wind. Wat is het leven mooi. Zij is maar krijg. Warm, hè? Maar vol nog maar taal. Die wien die rijden joer. Dan kan je wel hartstikke degen. Een lege kapsalon. Ja, er is echt niks te doen. Hoe kan dat? Vanwege het scootjesiel. Wij gaan straks tegen.